Goedemiddag allemaal, mijn naam is Aos Azad en namens FXFlat heet ik iedereen welkom bij dit webinar. In dit webinar gaan we vandaag wederom samen met Tom Lassing kijken naar een interessante analyse van een aandeel. Ditmaal een aandeel die flink gedaald is. We nemen hierbij ook een kijkje op het online accountbeheer van FXFlat. Zoals gebruikelijk gaan we even kort door naar de risicowaarschuwing. Hierbij is het belangrijk om te vermelden dat alles wat in het webinar wordt besproken geen handelsaanbeveling of beleggingsadvies is en alleen dient voor trainings- en informatieve doeleinden. U dient dus voor alle duidelijkheid zelf de beslissingen te nemen. Nou, dan gaan we kort door naar FXFlat voor degenen die daar nog niet bekend mee zijn. We zijn er meer dan 25 jaar actief als de toonaangevende online broker met onder meer een topbeoordeelde Nederlandstalige klantenservice. Qua rekeningen hebben we twee varianten. Eenmaal de tradingrekening en andermaal de beleggingsrekening. Kijken we kort naar de tradingrekening en bijbehorend MetaTrader handelsplatform. Hiermee kunt u dus daytraden, oftewel daghandelen en vrijwel alle mogelijke CFD's. Denk hierbij bijvoorbeeld aan aandelen, indexen, futures, maar ook vooral de forex CFD's. Die zijn dus allemaal te traden en te handelen met 0 euro transactiekosten. U betaalt voor alle duidelijkheid 0% commissies over de trades. Voor de rest is het voeren van zo'n tradingrekening volledig gratis. U heeft dus 0 euro aan beheerkosten, geen inactiviteitsfees of dergelijke. Lijkt u zo'n rekening ook interessant, dan is die gemakkelijk online via de FXFlat website aan te vragen. Wat verder nog vrij uitzonderlijk is en waar we ook heel erg trots op zijn bij FXFlat, dat is onze hoge depositogarantie tot maar liefst 1 miljoen euro voor de MetaTrader tradingrekeningen. Nou, afsluitend hebben we ook nog eens de demo tradingrekening en hiermee kunt u 30 dagen lang gratis en vrijblijvend eens rondkijken op het MetaTrader handelsplatform, kennis maken met het daytraden en u ontvangt hier bovendien ook nog eens oefengeld, gratis oefengeld erop en de real-time koersen. Nou, dan gaan we door naar de beleggingsrekening, waar we vandaag samen met Tom ook een kijkje nemen op het online accountbeheer. Hiermee kunt u dus vooral wereldwijd beleggen op meer dan 135 beurzen in 33 landen wereldwijd. Denk hierbij bijvoorbeeld aan Nederlandse aandelen, opties, ETF's enzovoort. Die kunt u handelen vanaf 1,90 euro. Maar ook bijvoorbeeld Amerikaanse aandelen zijn al te beleggen vanaf $1 per stuk. Nou, ook bij deze rekening geldt dat u geen beheerkosten heeft en het aanvragen van zo'n beleggingsrekening gaat gemakkelijk online via de FXFlat website. Wat verder eventueel nog handig kan zijn, dat is de mogelijkheid tot een depootoverdracht. Dus wilt u de overstap maken van uw huidige broker naar FXFlat, dan kunt u op die manier gemakkelijk uw effectenportefeuille overdragen. Wat verder handig kan zijn, dat is de mogelijkheid tot het openen van een zakelijke beleggingsrekening. Als een van de weinige online brokers bieden we die mogelijkheid nog aan. Dus heeft u bijvoorbeeld een BV of een eenmanszaak en wilt u ook genieten van de vele voordelen wat dat met zich meebrengt, dan kunt u uiteraard bij ons terecht. Nou, afsluitend hebben we ook nog eens de demo beleggingsrekening in twee varianten. Eenmaal het Trader Workstation handelsplatform. Die is te downloaden via de FXFlat website. En andermaal de paper trading demo rekening. Die is één op één hetzelfde als het online accountbeheer, waar we zo meteen een kijkje naar nemen. En die krijgt u voor alle duidelijkheid bij het openen van een live beleggingsrekening. Nou, dat gezegd hebbende, als er eventueel nog vragen of opmerkingen zijn tijdens het webinar, laat ze gerust achter en dan pakken we die samen op. En dan gaan we door naar Tom. Goedemiddag Tom, welkom. Hoi Aras. Vandaag wederom een interessante analyse. Ik ben heel erg benieuwd, dus laten we beginnen. Ja, nou, ik ga het hebben over een aandeel van een bedrijf wat in AI werkzaam is. En dat is UiPath Inc. En de tickercode is PATH. En dat aandeel, dat zien we hier op het scherm, is recent 35% gedaald. En gisteren is het ook weer omlaag gegaan. Dus ja, daar is wat aan de hand. En een slecht bericht komt nooit alleen. Het slechte bericht was oorspronkelijk: wij kunnen niet op tijd de contracten sluiten met de langjarige contracten met verschillende opdrachtgevers. Dus we moeten de verwachtingen voor 2024 omlaag bijstellen. En het tweede slechte bericht kwam al vrij snel achteraan. De CEO vertrekt en er komt een nieuwe CEO. Dus ja, dat is van belang. En het is echt iets, slecht nieuws komt nooit alleen. Dus daar hebben we nu al gehad. Ja, dan is de vraag van, is het dit dan? En is het dan een interessant aandeel om daadwerkelijk in te beleggen? Nou, voordat ik dat ga beantwoorden, gaan we eerst eventjes naar de website van het bedrijf.
Wat zijn ze? Nou, wat ze vooral zijn een automatiseringsbedrijf wat AI heeft opgepakt als zijnde van we kunnen die automatisering kunnen we nog versterken en nog beter versterken met de toepassing van AI. Dus de combinatie AI met automatisering, dat is hun sterke ding. Wat ze dan vooral zoeken zijn lange termijn contracten met grote opdrachtgevers die jaren duren. En het vervelende voor ze is dat dat soort contracten kosten veel tijd om die af te sluiten. En daar hebben ze nu dus last van. 2024 gaat dus tegenvallen, omdat ze die contracten die ze dachten af te kunnen sluiten, nog niet afgesloten hebben. En dus gaan ook de contracten later in en haal je omzet niet. Dus dat is eventjes van belang. De website van hen, daar zou ik, voordat je überhaupt overweegt om het aandeel te kopen, daar zou ik zeker eventjes naar kijken voordat je dat doet. Is dit wel wat je wil dat het bedrijf kan en doet? En vind je dat interessant genoeg om daarin te beleggen? Nou, dan is het gisteren ook weer omlaag gegaan. Wat was het gisteren? En dat was gisteren 5% in de morning session, in het ochtenddeel van de sessie. En dat kwam eigenlijk ook vanwege het feit dat ze dus die target van 29 terug hebben gebracht naar 12, deze analist. En waarom heeft hij dat gedaan? Puur omdat de CEO snel vertrok. Daar is dus iets gaande. De CEO met staande deuren vertrokken. En ja, dat vinden we dan zo ernstig dat ze hebben gezegd van dan gaat de target terug van 29 naar 12. Nou, we staan ongeveer op 12. Dus dat is nogal wat. En dat is dus ook even een punt voor je om te overwegen. Wil ik een aandeel wat net een enorme klap omlaag heeft gekregen? Dan moet je als belegger zelf overwegen. Het is slimmer, dat is gebleken in het verleden, om een goed aandeel wat goed loopt te kopen. Dat is slimmer gebleken dan een aandeel wat hard is gedaald te kopen in de hoop dat het nu gaat herstellen. Maar dat wil niet zeggen dat het daarmee een domme zet is om zo'n aandeel te kopen. Zeker niet in een sector zoals de AI-sector nu is, die hot is. Want over 2-3 weken zijn beleggers dat vergeten en die gaan kijken, waar zijn de koopjes? En dan is dit ineens een koopje. En dan komt ook meer de CEO, de nieuwe CEO die er komt, die krijgt dan ook zijn kans om te laten zien wat hij kan. Dus een nieuwe bezem veegt altijd veel schoner. Dat is aan de ene kant nadelig, want dat betekent dat ze eerst het bedrijf even gaan schonen. En aan de andere kant komt er dan vaak ook een heldere strategie, waardoor je dus kan werken naar een nieuw doel, een helder doel, wat is goed weergegeven. Dus het heeft voor- en nadelen om een nieuwe CEO te krijgen. Als belegger moet je dus kijken, wil ik daar dan al in? Of ga ik dit gewoon even afwachten? Daar kan ik je niet bij helpen wat of je daarmee zou willen of kunnen doen. Dan gaan we eventjes naar de verschillende gegevens. Ik moet eventjes terug. Kijken we even hoe het bedrijf waard is. Nou, na die daling is het nog bijna 7 miljard waard. Dat was dus zo'n 10 miljard waard. Er is nog geen winst op dit moment. De target was eigenlijk rond 20, is nu 17,75. Dat komt dus van een aantal analisten. En eentje heeft al gezegd, maar het wordt hooguit 12. Vandaar dat hij al naar beneden is. De andere analisten zullen mogelijk ook omlaag bij gaan stellen. Dus ga dit niet zien als in beton gegoten, want dat is het niet. Het is allemaal heel actueel. Dan even naar de statistiek. Ja, er is dus nog geen winst. Volgend jaar zou er wel een winstcoëfficiënt van 31 zijn. De pechratio 0,88. Die was eerst 0,91, is nu bijgesteld door de verdere daling. Dus 0,88. Over 5 jaar gezien waren analisten nog steeds positief. Ik denk dat dat niet veranderd is, omdat hun producten zijn er. Die zijn gevraagd, alleen het duurt wat langer voordat de contracten getekend worden. Ik zie nog niet in dat dit het einde van het verhaal zou zijn voor dit bedrijf. Daar geloof ik niks van. Ik denk dat ze best wel een productenlijn hebben die er staat. Alleen het is allemaal ingewikkeld verhaal en omvangrijk. Er is een shortpositie van ruim 4%. Nou, die hebben het goed gedaan de afgelopen tijd. En die zullen ook nu actief kunnen zijn vanwege het feit, een ongelukje komt nooit alleen. En hopen ze dan, verwachten ze dat het nog verder zal dalen. Hoe dan ook, denk ik niet dat je nu veel haast hoeft te hebben. Maar ja, goed, het is toch wel even van belang om goed te kijken. Omzet 1,35 miljard. Was een omzetgroei, maar geen winst nog steeds. Er is een cash, een kleine 2 miljard. Er is slechts 62 miljoen aan schulden. Financieel gezien staat het bedrijf goed voor. Vrije kasstroom 424 miljoen. Financieel gezien fantastisch, niks mis mee.
Het is alleen, ja, ze hebben die 2 tegenvallers te pakken gehad. En daar is die koers ook enorm op gedaald. Dus daarom vind ik dit toch een interessant verhaal. Vanwege het feit dat die koers al zo'n klap heeft gehad. In zo'n populaire sector is dat dus een kans. Nou, Vanguard zit er al in, BlackRock zit er al in. En dan zijn we State Street ook, maar nog met minder dan normaal. Dus het zit er allemaal al in, dat in ieder geval. Ik heb nog niet gekeken bij de insiders, dat gaan we dus nu even doen. Hoe ziet dat eruit? Ja, die zijn toch echt wel aan het verkopen geweest, boven de 20. Een goede zaak geweest. Blijkbaar hebben ze dat dan goed aangezien van het zit iets mis. Dat weten ze. Dat hebben ze al kunnen herkennen natuurlijk, want dat weet het management. Dus als aandeelhouders had je hier dus een teken van hey, let even op, ze zijn zomaar aan het verkopen. Dat is een opmerkelijke zaak. Waarom zijn ze hier aan het verkopen? Achteraf gezien. Ja, nou, achteraf kijken de koer komt. Maar hier de managers hebben dus wel iets gelijk gehad. Dan analisten, het zijn er heel wat. Ja, die hebben dus een flink omlaag geschroefd nu. Dat is waar. En ja, dat zit dus ook in die koers. En die koers is natuurlijk meer dan 35% omlaag gegaan. Dus ja, dat zit dan allemaal in de koers verwerkt, denk ik. Dan naar de omzet. Ja, die is dan gegroeid vorig jaar. En lijn kan ook niet gelijk met de kalenderjaar. Alleen nu de laatste 12 maanden dus omlaag. Ja, dat komt dus door de contracten die niet zijn getekend, nog niet zijn getekend, ga ik er dan vanuit. Maar het is natuurlijk wel een slecht verhaal als je CEO ermee ophoudt. In hoeverre zijn die contracten deels een relatie met die CEO geweest? Dat weet ik niet, dat is het risico je neemt. Vandaar ook dat ik zeg, je hoeft hier wat mij betreft geen haast te hebben om die aandelen te kopen. Ik ga even hier dit vernieuwen. Je ziet die daling, die zag je net even voorbij komen, dat is hier, dit is het laatste jaar. En ja, dan zie je een jaar geleden, tot een 6, 7 maanden geleden, was het vrij neutraal. Toen kwam die AI-sector echt wel op. Maar je ziet al, het was al een tijdje was het aan het dalen. Toch niet de goede uitstraling. En ja, dan komt die klap omlaag. Gaan we verder terug, 5 jaar. Ja, dan zie je dat die daling van nu eigenlijk is gekomen op de laagste bodem van 2022. Dus in die zin zitten we nu ook wel op een punt van hey, hier zit een stukje steun. Ga je daar dan weer onder? Ja, dan is het toch eventjes een verhaal om op te letten. Ik ga eventjes hier naar de chart. En die kan namelijk iets verder. Dan gaan we even kijken hoe ver die terug gaat. En dan zien we max 22, dat is niet veel. Even kijken hoe dat hier zit. De 5 jaar, ja, dan gaat die verder terug. Dus we zien een enorme daling was er al in 2022. Hier was die bodem. En die bodem zijn we nu ook. En die lag rond de 11. Kom je dus onder de 10, ja, dan is daar echt wel de bodem eruit, om het zo maar te zeggen. Dus we zitten wel op een punt te zeggen, oké, dit is niet onlogisch dat je tot hier bent gekomen. Ja, en dan is het de vraag, gaat het dan weer in herstel? Ja, de toekomst weten we geen van allen. Als je zegt, ik wil in AI-aandelen beleggen, ja, dan loop je er achteraan. En ik doe dat ook. Ik heb nu bij WH Selfinvest een service afgenomen dat je de beste Nasdaq, de 8 aandelen in de Nasdaq iedere maand koopt. Ja, dan loop je achter de winnaars aan. En dat doe ik nu dus ook. En dan is dit dus pertinent een andere strategie. Maar dat wil niet zeggen dat het slechter is, maar over de lange periode gezien is het investeren in de winnaars een slimmere zet dan investeren in dit soort kneuzen. Maar wat ik al zei, die AI-sector is hot. Over 3 weken is dat geen item meer. En dan is het zo, hey, maar dit aandeel is als enige, of als een van de weinigen, heel laag gewaardeerd. En dan denk ik dat er toch wat meer aandacht naar gaat komen. Maar dan moet hij wel boven de 10 blijven. Dat is wel even een punt. Als ze onder de 10 komen, dan denk ik dat het over en uit is voor dit verhaal. Voorlopig in ieder geval. Maar op dit moment ziet het er interessant uit. Aras, zijn er vragen? Duidelijk verhaal, Tom. Hartstikke bedankt. Er zijn geen vragen. Oké, nou dan wou ik het erbij laten. Ik ben er morgen weer. Ik hoop jullie morgen
dan weer te treffen. Aras, hij is voor jou. Nou, geweldig Tom, hartstikke bedankt. Een uiterst interessante analyse en webinar. En uiteraard ook iedereen bedankt voor zijn aanwezigheid. Als er eventueel nog vragen of opmerkingen zijn, dan zijn we te bereiken middels onze klantenservice telefoonnummer of een e-mail sturen naar service@fxlab.com kan ook. Dan wens ik tot slot iedereen namens FXLab nog een prettige middag verder en tot het volgende webinar. Tot ziens.